We staan hier bij de Meditaalweg in Nijmegen. Er is vanavond rond de klok van 19:30 een brand uitgebroken bij een recyclingbedrijf. Het betreft papieren balen, dus papier wat in is gezameld. Die staan buiten te branden, het is echt een buitenbrand. De rookontwikkeling, de rookontwikkeling is behoorlijk en ook behoorlijk geweest. We hebben ook geadviseerd mensen die er last van hebben om ramen en deur te sluiten en ook in ieder geval uit de rook te blijven. De rook is in principe niet gevaarlijk, het betreft alleen papier wat brandt. De brand is gemeld door een buurman die aan de overkant zijn bedrijf heeft, die ook nog aan het werk was. We gaan in ieder geval nablussen en dat nablussen zal zeker tot morgen vroeg, een uur of 8, 9 duren, wat ik in ieder geval aan informatie mee heb gekregen.